Deze molen die heeft als functie houtzaagmolen. Het is een van de drie zaagmolens in het railst in de Roerbleun is. Hier is vroeger de oudmolen, hier is de trompmolen, hier is snoer en de rood is gelukkig behouden bleun. En typisch een stukje Friese cultuur. Hè. We hebben meer dan 70 zaagmolens van vroeger. We hebben een hele drukke handel op de Baltische Staten. Scandinavië kwam heel veel houtwaai. Waarmee skippen, heel vroeg maar skippen, let maar kozen wat naar Heinz gebracht en vanuit Heinz wat vlotten naar de molens. En dan wat je zeer. En dat is iets wat wij na 300 jaar nog steeds doen. Je zeg je nog heel net vlotter vanuit Scandinavië, maar wij zijn nog steeds productief. Vertel eens van het project dat je hem bedacht hebt. Houtvaart. Houtvaart is een project in juli, het laatste week aan juli, waarbij we een partij hout vanuit Scandinavië naar uiteindelijk Molen de Rad hier achter ons brengen. En waar omheen allerlei activiteiten om hout gerelateerd georganiseerd worden. En het gaat erom om het varrend erfgoed voor de duidelijk te brengen? Ja, het is natuurlijk een historisch verhaal. Hè. Vroeger is haast al die plaatsen in Friesland die zijn gebouwd met Scandinavisch hout. Dat is al je binnenbracht met skippen en dat is al je verseren toch die molens. Die zijn natuurlijk gewoon meer west aan de Rad. En dat waard dan op houtvlotten dwars door Friesland lutsen. En dat wil eigenlijk werd van dat we even litten en dan mijn heel soort historische skippen erbij, 60, 80 skippen. Waar op alle activiteiten binnen en waar op elke die ik mij varen kan. Kees die het idee om iets met hout te doen. Nou, dat moest bij mij wezen. Ik heb contacten in Scandinavië, Noorwegen met name. Een goede vriend van mij die is leraar aan de bosbouwschool in Scandinavië, bij Trondheim in de buurt. En daar heb ik al wat in de week zetten. En het is eigenlijk de bedoeling dat we als een project daar in Scandinavië, door die squallen, stamserie zitten. Vervolgens die stam op de ouderwetse manier, maar skippen, hier weer naar Nederland brengen. Nou, dat moet natuurlijk even verslaan worden, daar gaat het om. En dan wordt het hout in Friesland weer vlotten. En hoe dat in zijn werk gaat, traditioneel of net, dat weten we nog net. Maar het moet wel kunstzinnig worden natuurlijk. En dat vlot dat wordt steeds versleept en dat eindigt hier bij de molen. En dan wordt het demonteerd. En dan geven we er iets voor serie. Mijn perceptie is dat het verhaal schreeuwen wordt vanuit het hout eigenlijk. Dat er een beem is in Scandinavië die zijn hele leven op één plak staan had. En uiteindelijk is het ideaal om ergens in Friesland tot een mooi project te komen. En dat project, daar ben we nou net heel wist van wat dat wordt. Dus dat kan een tiny house worden of een aantal of een dwarpje. Of in elk geval maar jongeren en ambachtslieden gaan we van dat hout gaan we op een historische wijze gaan we weer wat bouwen. En dat is uiteindelijk ook de droom van die beem eigenlijk, van een soort tweede leven eigenlijk. Van, dat wil ik eigenlijk willen letten. Dus we varen van Dokkum naar Jeziel tot Dokkum. Nou, dat is een tochtje, dat kan leuk wezen. Van Dokkum naar Ljouwen toe de Ier, dat is natuurlijk sowieso een prachtige tocht. Maar dat vlot, maar je kunt er slepen ervoor en dan die 60, 80 skippen erachterom. Maar al die activiteiten, nou, daar kan een heel soort op mij varen. Er zijn een heel soort groepen die het net zo makkelijk hebben. Dus er zijn inderdaad degene die geen yield hebben bijvoorbeeld. Maar dan ben ik een heel soort jongeren die ziek zijn of zo. En die kunnen prachtig op zo'n skip mee varen. Ja, het is natuurlijk net geschikt voor rolstoel of zo vaak. Maar als die een keer aan boord is, dan heeft het een hele leuke tocht. Dus die gaan we benaderen om mee te varen. Dat willen we aanbieden. Een soort zonnebloemactie. Ja, zonnebloempitje. Ja.